Geen idee. Nou, in ieder geval welkom bij onze livestream. We gaan eventjes bekendmaken wie er heeft gewonnen met de giveaway. Kan ik nog meedoen? Ja, je kan nog meedoen. Ik zal je erbij zetten in het lijstje. Dave P. Nou, je doet nou ook mee. Kijk, we gaan eerst 3 winnaars uitzoeken voor de stickers. En daarna komt de hoofdprijs voor de cake. Zo, daar gaat hij. Pick a random name. Even kijken. Ja. Ivo Kremers. Die heeft stickers gewonnen. Jullie willen ook nog meedoen allemaal. Ja, dan ga ik jullie ook toevoegen. Nou, Ivo Kremers heeft in ieder geval stickers gewonnen. Kianen Chalize. Volgens mij doet hij al mee, Kianen Chalize. Jan Leeflang. Kiane, jij deed al mee, toch? DWCGM. Ja, prima. Nou goed, dan gaan we nog een random naam kiezen. JR Firework Freaks, die heeft ook stickers gewonnen. Nou, volgens mij heeft hij al een keer stickers gekregen van ons, maar dan heeft hij er nog meer nou. Nou, Chris wil ook nog meedoen. Ja, Chris, je mag ook nog meedoen, jongen. Heb je geluk. Pick a random name. Kevin Kylie Hout. Die heeft ook stickers gewonnen. Kevin Kylie Hout heeft ook stickers gewonnen. Oké, mooi. En dan gaan we nou voor de LVT cake. Is mede mogelijk gemaakt door HQ Fireworks. Ik zal hem even nog laten zien. Bij potten. Staat hier eens ertussen. De Golden Temptation. Daar is hij. De LVT cake. Hele mooie waaier. Goud, goud, goud. Super dikke bak. En ja, dat is de hoofdprijs. Degene die hem gewonnen heeft mag hem zelf gaan afhalen bij HQ Fireworks. Sowieso iedereen die gewonnen heeft. Ivo Kremers, JR Firework Freaks en Kevin Kylie Hout. Stuur ons even een e-mailtje of een berichtje via Facebook. Dat is ook prima. Met je contactgegevens, je adres. En dan sturen wij de stickers op. En de winnaar die nou hier uitkomt, die moet dus ook even een berichtje sturen via de e-mail of via Facebook over hoe en wat je wilt gaan ophalen. Nou, het gaat dus om de Golden Temptation. Even kijken. Random name picker. Gaat hij dan spannend? Bart Pyro. Bart Pyro heeft een mooie cake gewonnen. Gefeliciteerd Bart met de hoofdprijs. Je hebt een mooie cake. Ik weet even niet wat je ermee gaat doen. Volgens mij staat het wel ergens hier tussen. Ik zal het even kijken. Bart Pyro. Misschien heeft hij ook nog iets leuks erbij gezet wat hij ermee gaat doen. Even kijken. Ah, Bart Pyro. Vet, zou hem graag willen winnen, maar ik ben vast niet de enige. Succes allen. Nou, Bart, je was inderdaad zeker niet de enige. Je hebt van alle, ja, ik denk zeker 60 mensen heb je gewonnen. Dus wat succes wensen, dat heeft je goed gedaan. Ook aan jezelf dus. Gefeliciteerd Bart, jij wint de cake. Nogmaals, stuur ons even allemaal een berichtje. En dan gaan we zorgen dat iedereen zijn prijsje krijgt. Ik zal de Golden Temptation nog even laten zien. Die staat op deze video. Kijken. Komt-ie. Hopsakee, dat was hem.
Ja, Jan, graag gedaan voor de actie. Ja, hou ons kanaal in de gaten. We geven af en toe wel eens wat gekke dingen weg. En we gaan ook zeker voor dit jaar nog wat leuke merchandise aankopen en ook misschien wel weggeven. En ja, het was natuurlijk ook een samenwerking met HQ Fireworks, dus ook eventjes shout-out naar hun. Hun hebben het ook mede mogelijk gemaakt. Ik bedoel, lekker keken wat ze weggeven. Dus mooie producten ook. Klein beetje reclame maken natuurlijk voor hun. Dit is een Hoogstraat, dit is niet ver weg. Althans, dit is best wel centraal gelegen, dus je kan er makkelijk met de snelweg naartoe. En we zijn er ook al vaker geweest. Een leuke winkel. Ja, Zenith Trophy zie ik al voorbij komen, Dave. Zeker gaan we naar de Zenith Trophy. Wordt er vet dit jaar. Ik ben erg benieuwd wat ze allemaal uit de kast gaan halen. Nog Scaleta, shows, dikke shells. Allemaal wel lachen toch? Ik ben dus benieuwd. Hebben jullie verder nog vragen, mensen? Of zullen we de livestream gaan kappen? Of willen jullie nog verder gaan? Dave die is er ook bij op de trofee. Gezellig. Ja, vorig jaar was ook echt druk, hè? Nou, echt superveel mensen daar op de trofee. Geen idee hoeveel, maar duizenden. Ik zal eens kijken of ik een videootje vind. Oh. Ja, video van Koetje. Hallo. Ah, kijk die van ons even. Shop nu de nieuwste mode. Ja, Weekamp. Ja, leuk. Alles is lente bij Weekamp. Hallo, Pyro Team RSC. We zijn hier vanaf 9 uur. Ja, er was veel rook. Het waaide niet zo hard en ja, alle rook die bleef lekker hangen. Het is natuurlijk geweldig als je een beetje kruid wil snuiven, maar voor de effect is het natuurlijk iets minder. Ja, er zaten echt wel dikke stukjes bij. Ja, Dave, wij bestellen zelf niet uit Polen. We gaan gewoon naar België. Het is inderdaad, ja, het wordt allemaal strenger natuurlijk. We bestellen uit Polen en ja. In België krijg je ook leuke producten, laat ik het zo zeggen. En zeker afgelopen jaar met die P1 en ja, dat zal dit jaar ook wel doorzetten, dat P1. Dus dat is wel gezellig. Leuke producten. Ja, Zenith Trophy alleen maar vuurwerk. Dat is natuurlijk super gaaf. Dit is trouwens de professionele eindshow, dat is dan ja, echt de afsluiter, zeg maar. Heel dik. Die Mascaleta. Ja, dat is gaaf, hè. Hallo Mikkel. Mikkel, je hebt helaas niet gewonnen, jongen. Hallo Kermisweer. Hallo.
Hopsakee, lekker. Flinke vonkenregen nog. Nou, mooi hoor. Hey, maar mensen, we hebben onze winnaars bekendgemaakt. Dus ik ga de livestream weer kappen. En ik ga de livestream online gooien, dat iedereen hem kan zien. Dus bedankt voor het kijken. En bedankt voor de even gezelligheid. En tot de volgende keer. Houdoe.